Er ben ik Frieske famke slachtoffer worden in de grote zedenzaak die door het licht kwam is. Een 48-jarige man uit Kuik werd ervan verdacht dat er haast 300 minderjarige famkes via internet via kregen net dat ze seksuele handelingsdienen. De man had in alle gevallen halve famkes in het echt seksueel misbruikt. 3 daarvan komen uit Noord-Nederland. De provincie investeert de komende jaren 300 miljoen euro extra in de Friese economie. Maar het geldt dat er 6000 banen ontstaan, met name in het midden- en lietsbedrijf. Dat gaat via het onderwijs, toerisme en projecten als de bouw van Tialf. Bedrijven kunnen ook een beroep doen op de provincie dat ze geld nodig hebben en de bank net financieren wil. Er moet een onafhankelijk onderzoek komen naar de sluiting van Prins Dokkum. Dat heeft de ondernemingskamer in Amsterdam besloten. Vakbond FNV hierom vregen. Ze leeuwen net in de reden van de directie van de sluiting. Die het zijn dat er geen werk meer weer voor de 23 werknemers. De 850 kaarten voor het afscheidsconcert van de Wico's win juster in een dikke tier uitverkocht. Op 20 oktober treden de Wico's voor het allerlaatste op in mijn naam. De band houdt op omdat zanger Kobus Algra slim ziek is. De kaartverkeer voor het concert begon om 7 uur. De eerste meesten melden haar al om 3 uur. Joen en vannacht buien en er zit een matige westenwind. Morgen buien, mogelijk kik maar tonger. Dus kan toch te zinnen. Het wordt 13 graden. De noordenwind is matig onthut.